Alle look in liefde en weesblief. Krijg je wel eens vervelende opmerkingen of reacties op je werk? Nou. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ildau had het Christfeest op school. Dus die is van de morgen betierd al in haar Christjurkje en een Christjas naar school te rekken. De kachel weer eruit, dus ik zei, horst die jas maar aan. Ze hier een berichtje stuurt dat het bij een warm onkleid moesten. Nou ja, ik had ook beloofd dat ze die jurk om mocht. Dus, maar ik heb een heel mooi reed jasje nog gevonden. Dus die hebben we broekt in de Christclub. Die hier low is toen aan. Dus die had ze er mooi omheen. Maar even zien, ik ga je een hele leuke foto. Check maar even. Nou, schattig toch? Nou, en Jelke en ik maaien er om kwartier heen. En dan gaan ze een soort van uitvoeringje. En krijgen we wat lekkers, leuk. Dus daar ga ik wel even nog in. Zaak is de squallen. Jelke is lekker omheen, dus daar heb ik geen werk van. Maar als je knibbel gaat het echt heel erg goed. Eigenlijk had heel net echt les van de knibbel. Het is meer de brees waar het de les van had. Maar ja, het is wel heel fijn dat de knibbel gewoon eigenlijk pineleers is. Dus dat is wel heel fijn. Maar ja, hij maakt nog een koffertje dus met de brees omrennen. Zo'n 4 weken nou nog. Dus ja, dat is even een dingetje. Maar wij zijn lang blij dat de pine net heel bot is. Dus dat is heel erg fijn. Nou, we toch ook Christhagen, Christfeest. Ik kreeg van een week een heel leuk WhatsAppje. Er wie een jachtjesoptocht in Westergeest van de band. Een kennis van u, haar dochter. Die op de trekker verkleed als Christman en met een grote Christbeam erop. En die hier dan daarop te draaien, mijn verske Christiet. Nou, ik vond het zo jammer dat ik net kon wij hier naar Jidje. Maar ze had me een filmpje daarvan gestuurd. En ja, dat vond ik toch wel echt heel leuk. Dus het zoest al wat op het filmpje, maar ik liet het je hem toch even zien. Want ik vond het zo leuk dat ze mijn verske broekt hier. Dus check maar even. Hier, Christiet. Nou, is net schattig. En nou ja, omdat ik er net bij was, ik denk van, dan stuur ik haar even een filmpje. Dus ik hier haar dit ondersteunende filmpje gestuurd. Check even. Hey Fenna, wat super cool zeg die schelte eruit. En wat super leuk is toen mijn vest gebroekt hast. En dan echt nog de eerste prijs. Meer is verzinnen. Van het lok mensen. Hey hoi! Nou, sure, en zo wie ik er toch een beetje bij. En ik geloof dat ze dat heel erg waarderen. Maar ik vond het gewoon heel leuk dat ze dat zo betocht gingen. En ze heeft nog de eerste prijs doen. Dus nou, wat wil je nog meer? Van Joet op de planning. Nou ja, we gaan dus aan het Christfeest van Ilde op Squallen. En ik zeg nog wat op TikTok voorbij komt. Dat iedereen een stukje van een Christfestje zong. En ik denk, nou, dat ken ik ook wel. Maar dan natuurlijk in het Fries. Dus dat wil ik aanstaan wel even opnemen. Ik ga hier al de ringlight staan. Moet ik aansnijden een stukje van opnemen. Dus het is echt een peerzin. Ik ga al even een Frieske tekst erop schreeuwen. Maar ik denk dat die andere artiesten dat kennen, ken ik dat echt. Maar misschien is het wel leuk ook even een Christshirtje nog. Dus ik zet me even verklaaien. Hier even in de krul. En dan zal ik dat even opnemen. En van de middag echt nog heel wat leuks. Hier van Saakse Voetbal. Een mem die appte mij en die vroeg van... Hey, mijn tante Sisse die moet een persoon interviewen met een bijzonder beroep. Zo ze daar ik interviewen met te met mijn vriendinnetje. Ik zei je wissel. Dus die komen hier van media en die zullen me interviewen. Dus ik ben heel benieuwd wat dat gaat. Ja, hallo is bij van media. Nou, die twee vooral je dus. Dat hier van media weer ingrid bende. Maar dat vind ik wel gezellig. Dus dan is mijn planning echt wel weer aardig vol. Van nou, ik zie me even omturnen. Even in een Christoutfit. Krul niet hier. En dan zie ik eens even een Fries stukje jongen in plak van al die Engelse versjes. Dat maakt echt mooi in het Fries. En dan smiet ik die aan op TikTok en ik zou zeggen, check hem even. Tada! Ik zie net naar mijn spiekerbroek. Die matcht er nou net per se heel goed bij, maar ik doe toch tot hier. Dus ik denk, dan vind ik het zo wel goed. Ik aan wel lekker mijn dikke trui aan. Maar voor het versje is dit wel leuk, dacht ik. Mooi een beetje een glitterke. Make-up kop, hier in de pronk. Nou, krijg het echt. Die even aan. En dan doe ik mijn telefoon daar zak in. En dan kan ik daarmee de TikTok opnemen. Nou, het zit wel een paar keer misgaan. Ik zit dan een paar keer oefenen, maar het komt uiteindelijk altijd goed. Dus ik zet Jim je nijsdel.
Dus ik zeg aan in de telefoon en maar ik heb toch even zien hoe dat ongeveer gaat. Nou, en ik dacht, ik liet hem nog even inzien die ik dus zien hier. En ja, samen kijk nog, ik ben het zo, maar Davina Michel hier dus echt een Engels versje in. En ik denk, ik laat hem even zien wat een beetje het idee is. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Datzelfde stukje had ik een Frieske tekst op bedacht. Ik ga hem iets langer, want ik vond hem wel heel kwart. Dus ik ga er nog een centje bij dingen. Ja, en ik dacht zelf, het is wel leuk om dan die kriesbeem daar nog steeds maar wat bij op. Dus kriesbeem en shit. Nou, en ik ga het gewoon op een kladje schreeuwen. Dus ik moet hem even testen. Alle keren hier en een mooi naïef. Alle keren heel noffelijk Christfeest en een mooi najaar. Alle loken liefde en weesblief. Poging 12. Beetje dichterbij. Voor Elsen in een mooi najaar. Noffelijke feestdagen alle keer. Hey hoi! Nou, zullen we even zien wat dat gaan is? Alle keren heel het briefje hier hoor. En een mooi najaar. Nou, nevens me ken die wel. A few moments later. Maar ik heb toch nog iets wat me net helemaal zinnigt. Ik sla dit even op. Even zien, concepten. En ik beziek hem toch nog een keer. Ik ga hem toch nog een keer doen. Ik vond het licht niet helemaal goed. En ik hier in centje zong ik toch niet helemaal zoals ik hem bedoeld hier. Maar het is slagger. Dus dan maak ik nou een omslagziekje. Even zien. Wat dan een leuk stukje is om als vaststukje. En dan zit ik er nog even een tekst bij van Noffelijke feestdagen en alle keer zoiets. En dan ga ik hem posten. En dan is dat weer klaar. Ik ken de trui weer onder. Hij stiert erop. Alle keren heel noffelijk Christfeest. Ik zal mijn lekkere warme trui weer onder. En dan gaan we aan op naar Ildoha Christfeest op school. Leuk. Nog 10. En daar wielen we weer. Hallo. Hallo. Hoe wie het op het Christfeest? Goed. Goed, hè? We hier een versje zong en een verhaaltje lezen. Over de baby in de kribbe. Ja. Weer echt heel erg leuk. Ik ga hier allereerst even wat foto's en filmpjes van krijgen. Echt super schattig. Vlinglapje, klingelingeling. Vlinglapje, ring. Laat je belletjes horen. Baby Jezus is geboren. Vlinglapje, klingelingeling. Oh ja, ik zeg het. Oh jee. Zit die briek, de piek? Ja. Ja. Ik zeg het. Nu hier is echt een cadeautje gekregen, want wie een jonkje die wie voor jou even, hè? Ja. Die gaat naar de grote squallen naar de vakantie. Wat is dit? Een? Vliegtuig. Leuk het zacht, en hier zeg. zit Ik ik vlieg van. uit. Ja, en nu hier is een knutselwerkje maken. Die kan maar zo mooi ophangen, hé. Ja. Kun je wel mooi bij. Een mooi plakje op ziekje. Hier zit wat in. Oeh, wat zou dat niet zitten? Oh, Waar het die maken? ik kan. Echt, die kan mooi naar binnen hangen. Daar zitten kleurtjes op. Oh. En waar staat er achterop trouwens? Let me maar zo zien. Wat staat er achterop? Oh. Waar is dat? Ik. Is Ili. Wat hij is er eens, Jim? Wat hij is er, Jim? Wat steeds je, ja? Zie, wat een egelfotootje. Zullen we die naar binnen hangen? Ja. Daar hingen we hem op. Ziekje, doe eens even een mooi plak op. Hier. Dat is een mooi plak. Zo, mooi bij Jiske. Kan Jiske mooi naar die shin? Je leidt er op het kleed en dan kan er naar die holtje shin. Ja. Ja, en wat hier is nog meer? Want er lijkt nog wat. Waar ben dit?
Hangen. De header, Mayen. Skipkas. Ja, zie je wat erin staat? Headers passen goed op die. Mooie liedse skipjes, maar in één schuchter engels in de lucht. Headers worden bang, haar de hand van de eigen. Schrik je me maar net. Ik vertel je nou heel wat moois. Headers gaan maar gauw naar de stal van baby. Bethlehem is het plak, daar laat Jezus in het Heer. Gezegende kerstdagen en een gelukkig nieuwjaar. Oh, van alle juffen. Een kaartje. Zo. En waar maar we dissen doen? Maar we die hier ergens bij het kriespul. Hier aan hing je. Nee. Nee? Bij was hem haar. Wat er hier bij de klok. Hier. Maar dan kan beter wat heger doen. Tja, hier is wel een mooi plakje. Oh. Hoe is dat? Wat mooi. Ja, daar? Doen we dat. En de kaartjes zetten we die bij de knuffels daar. En ik wil een snoepje daarin gaan. Ja, dat snap ik wel. Nou, wij zullen samen wat eten. En dan van de middag moet ik Jara en Lois bij het school helpen. En komt Marijke hier met haar tante Sisser voor een interview. Voor een persoon met een bijzonder beroep. Nou ja, ik ga natuurlijk wel een bijzonder beroep met vloggen. Dus ik ben heel benieuwd wat voor vragen ik al je van de Noors krijg. En ik zit je maar die herden letten. Nou jongens, ik ben inmiddels weer thuis. Ik ga Jara en Lois ophellen. En ik ga 2 speciale gasten hier in huis. Hoi vrouwje. Hoi. Kun je mij vaststellen, waar ben je? Ik ben Ilse en ik ben Leona. En wat zo'n je hier doen? Waarom ben je hier? Om te interviewen. Je moest een persoon interviewen met een bijzonder beroep. Ja. En toen dacht je hem foto shit. Ja. Ja? Nou, wat grappig. Nou, we drinken even wat. En dan beantwoord je aan al je vragen. Oh, en ik zeg, ze haal heel veel in een voorbereiding hier. Maar we aan dat je de koekje en drinken op, maar even bekennen. We drinken eerst even wat. Nou, baan maar los. Oké. Hoe ben je vlogger geworden? Hoe ben ik vlogger? Ik ben vregen terug Omroep Friesland. Had ik een Friese familievlog meidje. Want er waren wel heel veel familievlogs. Maar nog net een Friese familievlog. En toen hadden ze me van Omroep Friesland bellen van... Soester voor u is een vlogmeidje. Heb je nog andere hobby's? Ja, ik vind toneel en theater heel mooi. Dus ik hou van jongs af van dat ik saai hier weer heel veel toneel spelen. En wat mijn allergrootste hobby op dit moment is denk ik toch het zingen. Ik zit in een band en dan gitaar spelen, zingen, versjesmeidje. Dat vind ik wel echt heel leuk om te doen. Wat wou je vroeger worden? Vroeger wou ik altijd zangeres worden. Nou, dat is een beetje lukt. Maar ja, ik heb wel een beetje zingen, maar net super mooi. Dus nu doe ik het een beetje als hobby erbij. Wat was je eerste baan of wat voor werk deed je eerst? Oh, dat is wel een leuke. Toen ik een Iris tolde weer, moest ik elke sneur 3 oortjes bij mijn huid onderwerpen. Dus vanuit tolweer. En mijn huid had een hoveniersbedrijf, dus dat weer afschoffelen, of hij zijn bussen meidje. Dus zo leerde ik een beetje wat het is om zin te vertellen, dat met alles samenkomt. En eigenlijk vond ik het altijd wel heel leuk, want ik mocht altijd met al die mannen van huis uit mij. Dan ging ik op een paard en dan mocht ik achter de menen zien of lekker schoffelen. Vond ik wel eigenlijk wel heel leuk. Oké. Hoe gaat het met je eigen boek en wanneer komt het uit? Dat is een hele goede vraag. En ik ben druk draan met het boek. Het boek had zo'n hoofdstukken. En ik hou alle hoofdstukken wel schreeuwen. Maar ik ga een beetje hulp inroepen van Lida Dijkstra. Lida Dijkstra is een hele goede bijbelboekenschrijfster. Omdat ik het eigenlijk best wel lastig vind. Want ik zou eens een prentenboek schrijven. Nou, een prentenboek is vooral heel veel plaatjes en een beetje tekst. Maar we maken nou echt een leesboek. En dan, ja, dus ik ben er nog net heel tevreden over. Dus wanneer het precies uitkomt, kan ik nog net zeggen. Maar sowieso in 2024 komt hij wel uit. Ja. Krijg je wel eens vervelende opmerkingen of reacties op je werk? Nou, nog nooit echt heel erg vervelend. Nee, dat valt wel daar. Eigenlijk alleen nog maar mensen die het heel erg leuk vinden. En ik had altijd zoiets dat mensen het net leuk vinden, dan moet ze net zingen en dan moet ze verder zetten. Maar ik ga nog nooit echt hele rare dingen. Nee, valt daar. Goeie vragen had je maken, hoor. Jeetje, wat ik nog nadenken. Wat is je favoriete eten? Mijn favoriete eten? Ik denk sprutjes. Wat vind je eigenlijk niet heel lekker? Zuurkool vind ik echt heel erg vies. Vroeger werk ik in de sector, dan stond ik achter de kassa, dat is een supermarkt. En dat ik dan de zuurkool over de kassa kreeg, dan ik al zoiets van...
Wat is je favoriete drink? Koffie. Sowieso koffie. Je vriend ken je vergeet je. Even nergens het om. Maar deze vrouw die gaat zo goed hun best doen. Dus ik vind wel dat ze sowieso even het zien gaan matten. Dus ons kan het bij hem. En nog degene die de beste interview had, die komt ook nog in de wedstrijd in de krant. Dus. Nou, hartstikke bedankt. Ja, dankjewel. Ik zou zeggen, ik weet wel wat je beroep laten worden met interviewsters. of YouTubers. De Leona wil actrice. Oh, leuk. Vind ik heel leuk. Ja. Nou, je bent in ieder geval net bang voor de camera, dat is wel de helft. Wil je me nog wat zeggen? Doei. Is wat ik al zeg, hey hoi, zullen we dat doen? Ja. Hey hoi! Nou jongens, dat weer me wel wat. Een heel leuk interview. Ik ga gewoon een TikTok met wat ga ik net hier van alles bedijnen hoor. Wij zo'n zitten. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw omheen en vergeet net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Om te naar je vlog. Hey!